Hoi, ik ben chef Stef en we gaan vandaag boerenomelet maken. Wat hebben we allemaal nodig? Eitjes, uien, melk, spek. Ik vind het leuk om te bakken. En omdat ik het heel leuk vind om plat te praten. En ik ben zo opgevoed. Ik heb de unkjes gesneden. Ja, Stef kwam ineens bij me en zei, mam, ik wil een YouTube-kanaal. Ik denk, och jee, je gaat ermee met gamen en zo gaat allemaal. Ik denk, dat wil ik niet leven. Ik zeg, ja, ik ken ook het met koken en bakken. Ik zeg, tu kookt en bak zo gaar. Ik zeg, toch wel voor samen een beetje doen, help mama dicht. En toen zijn we begonnen met pannenkoeken bakken. En toen vonden we het wel leuk en toen zijn we verder gegaan. Moesten het niet op film zetten. Dat is gecorrigeerd, hè? Ja, dat weet dat wel. Hè? Je hebt nu 40 volgers. Wieveel wil ze er uiteindelijk? Ontelbaar. Kent ze dan niet beter de vlog in het Nederlands doen? Nee, want ik kreeg ook Limburgse abonnees. Eerst je doet nog de spekjes in de pan. En ik ging dus ook Limburgs in de comments praten. Op er hier een paar pubers zachten van ja, maar ja, dan hebben ze een veel kleiner bereik en veel minder publiek en minder abonnees. En ja, weer rijden ze gaat Stef en ik, ze gaat vooral dat toch gewoon doen. Ja, nog heel even, dus je glimt er nog. Voor zin Limburgers, voor zin hoe het zittert en voor dachten ja, dan moeten we ook gewoon ja, overkomen wie vanzelf zijn. Hey Stef, heb ze ook nog een tip voor ons? Als deze dingen in het water dijs, komen er weer nieuwe. Lekker? Heerlijk.